zitten lekker binnen. Tijd voor check. Check, shock en ontdek. Het is weer pokkenwaar. Het is weer bistenwaar. Rein, stwarm, alles zit erin. Maar ach, het jet ik wel een beetje bij de tijd van het hier. En tussen de bui en trop binnen de loften prachtig. En de zin is ook nog wel lekker. En jongens, kist fijn bij de kachel zitten met een mooi boek, want het is weer Bennenboekenweekend. En als nog net van lezen hoorst, kist ik een leuke filmpje in. In deze check gaan we op survival. Hoe leef je in de natuur? En Aliet vertelt je hem alles hoe de jest, wat je hem nog net weet. En Joop Magic, die tovert weer maar yield. En we hadden een heel apart best dat. Maar dat vertel ik aanstant. We gaan eerst naar het nice van deze week. Dit is een splash, een zielbootje voor 1 persoon. 25 jaar geleden waard in Grauw de eerste splash makker. Intussen binnen er 2600 en is het bootje een succes in en buiten Friesland. En dat waard dit weekend viert op de Pikmarkt bij Grauw. De splash is heel geschikt voor band tussen de 12 en 19 jaar. Topzielers zoals Marit Bouwmeester, twadde op de Olympische Spelen, had het zielen in deze Friese zielboot leerd. Grauwster Jelmer Sittema had succes gehad met deze boot. Hij was deze simmer wereldkampioen in de splash. Het Benne-Ieperlofspel van Jester Wierm had een belangrijke prijs woen. De publieksprijs van de Gouden Gurbe-verkiezing. De Gouden Gurbes binnen prijzen van de Friese Ieperloftspelen. Een jury bepaalt dat. Maar er is ook een publieksprijs. Het publiek dat bij een Ieperloftspel is, kan een cijfer aan om dat Ieperloftspel. En de heegste cijfers gaan dit jaar naar het Benne-Ieperloftspel van Jester Wierm. Lokwenske. Het stadje Hielpen aan de IJsselmarkt krijgt voor het eerst eigen koffiekopjes. De kopjes in Hielper motief werden verkocht door Douwe Egberts. Het ontwerp op de kopjes is van Harme Glashouwer en zijn dochter Christine. Ze halen haar een inspiratie uit de Hielper stoffen. Zo hier ook de kopjes met een mooie randen erin die ik in de kleeddracht voorkomt. En die dan weer gecombineerd wordt met andere kleuren die we in Hielpen ik kennen. Dit is maar bijvoorbeeld van iemand die trouwt, die heeft dan een wendke, dat is een mantel, die heeft die dan nog in deze kleuren dan. En dat kan je hier combineren met de kop en pantjes. De kopjes binnen nou te koop in de winkel. Om worden, schalen en een theepot wordt nog werken. In Starum is Oran de Wieke een begin maken met de bouw van een nieuwe sluis. Jonken de bestaande sluis komt er dus nog in. Zodat de bootjes stak om simmer net meer zo lang moeten wachten. Nou ga ik even een vraag aan je. Die boot die komt er omvaren, die komt in die sluis, die gaat omheen als naar beneden en dan vatten we verder. Maar hoe gaat het nou precies? Die sluis bij Starum komt dus bij de bestaande Johan Frieso-sluis. Het wordt een bijzondere groene sluis. Dus net een grut betonnen bouwwerk, maar een constructie met gas en ruit. De Johan Frieso-sluis is maar één van de sluizen in Friesland. Er binnen volle meer, wel 33. Daarbij ben ik een soort lietse sluisjes, zoals hier bij Jobbegeer. Nederland is een land dat wetter van groot belang is. Er moet op veen worden kennen door de beroepsfeer en zelfs ook door de recreatie. De rivieren, kanalen en marren vormen eens een groot verkeersnetwerk van wetterwegen. Maar het wetter staat net overal lieke heeg. Daarom binnen de sluizen bouwd. Dit bootje vat op de Turfroute, een toeristische vaarroute in het zuidoosten van Friesland. Hier moet de boot van leegwetter naar heegwetter. De sluiswachter liet het wetter in een sluiszakje. Als het wetter lieke heeg staat, gaan de sluisdwarren iepen en de boot vat in de sluis. Dan gaan de dwarren weer dicht en draait de sluiswachter aan de andere kant de inlaat weer iepen, zodat het wetter in de sluis weer omheen komt. Zo, nu kan de boot weer terugvaren. Ja, en de bouw van die nieuwe sluis, dat doen ze vanzelfs net in de zomer, maar in de winter. Want er zijn zo min mogelijk mensen op het wetter. Want die rennen vanzelfs alle jaar in de bosk. Haliet! Hallo daar, Reinoud. Ja, het is weer tijd voor, hè. Jest in de bosk. De mooiste kleuren en de heerlijkste geuren.
Er roept toch niks zo lekker als bjem in deze tiert van het ier. Doe eerst wat. Wat? Ik ken net roeken. Hoe zou het best verkouden? Nee, het is TV man. Ik zit in de televisiestudio. Ik ken dan net roeken was touw roekst. Ik weet nog iets wat ze net kist. Nou? Ik wed je dat sto geen wut betinken kist. Dat riemt op het wut herfst. Herfst. Kerst. Nee, hè? Nee, dat is lastig. Nee, dat is nog een van die leuke dingen van herfst. En ik had er nog een. Waar komt de naam Jestwaai? Waar is het familie van? Van welk wut? Geen idee. Nee? Van harvest. Het Engelse wut harvest. En harvest, dat betekent oogst. Dit is de tiert dat de boeren de oogst weer binnenha. De riappels, het mais, het graan. Het is aanst alle jaren van dat longen aan en het leidt alle jaren weer in de squorren. Omdat we zo lekker bezig zijn, nog een weetje. Oktober, dat is de maanden van de jest. En oktober, dat is maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober. Het 10e maand van het jaar. Octo, dat is Latijn voor 8. Hoe kan dat nou? Het is toch de 10e maand? Nou, dat zit zo. In de eerste 153 jaar van onze iertelling, toen begon het nieuwe jaar niet in januari, zoals nou, maar toen begon het in maart. 2 maanden later. En toen wie oktober dus de 8e maand, vandaar oktober. Hast du een riemwut? Verf. Ik jou het op. Heel verstandig. Ze bestaan namelijk niet. Wudden die het riemje op herfst. Er is dit in je van. Leuk, hè? En nog een weetje. Of eigenlijk een vraag. Reinoud, bisto in een jestiertje? Nee, Nee? in de winter. Helaas, pech voor die. Want meesken die in de jest jidje binnen, die libje gemiddeld langer als orenmeesken. En dat komt omdat je als in een jest geboren bist, dan wie die mem in de simmer in verwachting. En in de simmer eten meesken gemiddeld meer groente en fruit. Dus die jestbaby's die dan in de buik zitten, die krijgen meer vitamine binnen. En dat scheelt dus, want gemiddeld worden jestbaby's wel een heel jaar ouder als orenmeesken. Wauw. Wat is dat daarachter daar? Die bulten. Ben dat knieënbulten of zo? Geen idee. Wacht, ik ga op zoek naar iemand die met het uitlisten kan. Dan kom ik dadelijk bij die weer om. Dat is direct. Oké, sorry straks. In de jest tikt vanzelfs net zo gauw een lampjes. Want die jaren vanzelfs bij de maait hier. Maar waarom hebben wij dan nou wel een lampje in, check? Omdat dit een heel speciaal neer is. Nou, ik kijk even in de vriezersjon hier van het Natuurmuseum. En we hebben een hele grote beesten die zitten nog in de vriezer en die wachten om opzet te worden. Dat doet dus een preparateur. En ik heb hier heel wat bijzonders mee nou. Even zien of ik het plastic helje kan. Dit is een lampje en dit lampje dat heeft 2 koppen. En ja, zet je hem schenken en hij zit nog een beetje, hij is wat beverging. Hij moet dus nog opzetten worden. En dit lampje heeft 2 koppen en zij is hij dus ik ter wereld kwam. En hij leefde toen ik en hij had 2 snuitjes, hij had dubbele eeren, dubbele egen. Maar ja, hij had het net lang hoe leven, want ja, ze hebben hem toch insliepen litten. Want ja, hij is net levensvatbaar zo. Nou, dit lampje is in Halm geboren, een aantal jaren waarom. En ja, gelukkig hier dit lietse lampje ik nog een broer of zusje, zodat de mem toch nog een bandje hier. En ja, dit lampje is mijn keizersnede ter wereld kwam, want die kon net op een normale manier ter wereld komen. En wij kunnen hem straks opzetten en dan wordt hij op 2 manieren tentoongesteld. Hij wordt gewoon opzetten, de hoed wordt opzetten, wordt vult. En aan de andere kant kan je het skelet ik beschermen bij u. Dus dat is wel heel bijzonder.
Maar 2 koppen, dat leek mij heel onhandig. Maar gezellig is het wel. Kun je maar niet zelf praten en zo. En dat is weer. En als een dubbelstel hersens. Op survival in de natuur, hoe het bjemstammen klauteren, hoe het wetter slingeren. Dat is machtig mooi. Ben van basisschool de Oerstek in Noordburgum had dat in natuurgebied de Oudeveen. Maar eerst... Nou, wie door autorijstafetten. Nou, dan beleefst het ding die de autorik zien komt. Onderwijs naar genieten. Nou, we moesten een flipper onderweg. Dan maak ik een tunnel. En dan moet ik een vis pakken. En dan ren ik bij de touwen op. En dan moet ik van de bult houden. En dan vlies ik hoe het wetter heen. En dan moesten ze dan mogen een visje in de tonnen gooien. En dan is de volgende. Vinden ze het een leuk spel? Jawel. Het is helemaal geil. Ja, dat is Het is heel leuk. Maar weten ze wel wat een otter is? Een otter kan 1,40 meter lang worden. Zo groot kunnen worden. En die had zwemvliezen tussen zijn pootjes. Ja, dan kan hij beter zwemmen. De otter houdt en ik van een gebied zoals de Oudeveen. Lange en snelle petgotten met beschutte oevers aan de waterkant. Doch strekken otters vaak verder naar oren natuurgebieden. En dat is best gevaarlijk. Otters binnen dan ik een regeld slachtoffer van het verkeer. De otter is gek op vis. Het lief van de otter is heel geschikt om in het water te libben en vis te vangen. De egen en de lietse eerkes en nooskotten liggen op één lijn bovenop de platte kop. Het droeg ze boppen water bleven als ze zwemmen. Met zijn lange stut stuurt de otter als hij zwemt. Maar otters zwemmen net alleen nog goed. Ze kennen echt goed hoe bjemstammen rennen. Hoe is dat ijs met de otters van de Oerstek? Hoi, ik ben Joop Metzik en ik laat zien dat de euro eigenlijk ijzersterk is. Ik moet het ik zo goed googelen, koe. Maar ik ken ik het over hier. Hocus pocus. Oh, de boon. Ik zocht een liedje weg gewoon. Maar het antwoord op een vraag hoe die bulten. Ja, Reinoud, ik ha het antwoord. Het binnen geen molshopen en het is echt geen fietscrossbaan. Maar het is iets heel oors. En jou witte wat het is. Ja. Wat is het? Dit ben een gele weidemeer. Dit ben gele weidemieren, deze bulten? Ja, deze bulten, ja. Maar hoe kan dat? Want ik zocht geen gele weidemieren. Nee, dat klopt. Maar de gele die had al die modder omheen. En er zit onder al je nog kanaaltjes.
kamertjes en dergelijke dingen. En ze varen met die bulten heen gewoon. En zijn wij hier dan in die bult? Ze zijn in deze bult. Dat kunnen we wel even zien. Dan zetten we even een iepenmeidje. Nou storen we ze wat, denk ik. Nee, dat valt boven daar, hè? Oh, nou. Ja. Juist? Wat een hoop. Ja. En ze binnen geel, hè? Nee, ja, ik kan ze wel in de hand pakken. Ja? Ja. Juist? Ja, zeker. En hoe kan het nou dat tussen gele weidemier en jeewaaien? Dat is een gevolg van het onwaardig worden van damherten. Ja, daar bestaat een symbiose tussen de urine van het damherten en de weidemier. Dus zij leven echt van de urine van de herten? Ja. Ben ze daar met geel? Ja, nou, dat misschien wel, ja. Ik weet het. Maar dit hele veld is vol met bulten. Ja. Hoeveel mieren? Nou, miljoenen. Miljoenen. Onvoorstelbaar. Ja. En waarom komen ze nou alleen nog hier voor en niet op oren plakken? Wat maakt dit plak nou zo bijzonder? Ik weet het niet. Ik moet het aan het doen, ik weet het niet. Maar ze gaan hier al jaren en jaren zitten. Hoe lang al? Nou, minstens 30 jaar. Ja. Dus iets on dit plak hier in Vinkleester is zo bijzonder dat hier een veld vol met gele weidemieren ontstaan is. Klopt. Ja, klopt. Nou, door Jesse het Reinoud, het bosk in Vinkleester herbergt een heel soort bijzondere gossen. Om het naar wieken. Check, shop en ontdek! Beruchten. Het is Bennenboekenwieken. Dat weet je hem al jaar, want alles kwam door het mij. Op de Vlieger in Gediek hien ze een speciale gast uitnodigen voor de opening van Bennenboekenwieken. Jongeres Elske de Wal. Ze zong het nummer Liefs uit Londen. En dat hier we te krijgen met het thema van Bennenboekenwieken. Hallo wereld. Na oren mochten ze vragen stellen aan Elske en deelden ze handtekeningen uit. Ik heb nog wat voor hem. Hij hem wel wat lekkers kocht van Vicky of Minous? Want Bente, die viert beste dag sa. Nou, wij doen meestal van, dan is, als ze hier die binnen, dan lezen we vla op tafel. Vla? Ja. Wat is dat dan voor best? En hoe? Die vla? Ja, soms. Van tafel? Ja, soms. Wat voor vla? Ook gewoon naturel. Naturel? Ja. Hast dan nog nice van mij? Stuur het dan op naar check@omroepfriesland.nl. En haast er nog net van een filmpje of van een boek lezen? Zoek dan even op onze huispagina, want daar is het altijd gezellig. Dit weer nog even deze weekend. Na je weekend ben ik er weer. En na je weekend hoop ik dat Stoot er niet meer mist.